Dans le contexte du travail, courir des risques, c'est avoir des conséquences du travail sur la santé. Et aujourd'hui, le risque ou les risques que l'on court, c'est les risques liés au stress, au burn-out, au harcèlement, au comportement addictif. Et plus encore qu'avant, on mesure à quel point il est important de se soucier de ces risques et de faire de la prévention. Er zijn twee kanten aan werk. Simpelweg gezegd, een goede kant en een slechte kant. De goede kant zijn hulpbronnen. De slechte kant is werkeisen. En de vraag is nu of u meer hulpbronnen dan wel werkeisen hebt in uw werk. Dus de logica is deze. Dus werkeisen, de slechte kanten van het werk, dat is nu precies wat die risico's inhoudt. Dat gaat over aspecten van het werk die uw energie vergen, die uw inzet vergen, waardoor u dus moe wordt en uitgeput kan worden. En daartegenover, en dat is heel belangrijk, staat de mate waarin dat uw werk ook hulpbronnen biedt, met name aspecten die u toelaten om uw doelen van uw werk te bereiken, om uw werk goed te doen en om die werkeisen tegen te gaan. En dat zijn de aspecten die u doen ontplooien, die u energie kunnen geven in uw werk. Dus het ene put u uit, het andere geeft u energie. De typische voorbeelden van hulpbronnen zijn autonomie, u kan zelf beslissen, inspraak, u mag mee bepalen wat er met u gebeurt, of sociale steun. En de kernvraag is dus, bevat uw werk meer hulpbronnen dan werkeisen? Le burn-out est une souffrance qui vient s'inscrire entre ce travail prescrit, ce qui est demandé au travailleur, et le travail réel, ce qu'il fait en réalité et qui n'est pas toujours reconnu. Vanzelfsprekend heeft het werk dat we doen, en dan vooral die werkeisen, die dingen die ons uitputten, hebben die enorme consequenties voor het welzijn van individuen, van groepen en van een samenleving. Dus één, als u werk hebt dat u heel erg belast, dat u heel erg uitput, omdat u dus te veel werk te doen hebt in een te korte periode, dan zal u daar fysiek, lichamelijk onder lijden, maar dan zal ook uw mentale, uw psychisch welzijn daaronder lijden. Dat heeft consequenties voor het gezin natuurlijk, dat heeft consequenties voor uw partner en voor uw gezin. Mensen die onder spanning staan, maken meer fouten, zijn geïrriteerder, slapen slecht en zijn dus iets minder aangenaam in de omgang. En dat impliceert natuurlijk ook dat binnen de context van het werk minder goed gedaan zal worden. En dus de performantie van de organisatie wordt daar dus ook door aangetast. Si on veut retenir quelque chose quand on parle de burn-out, je crois qu'il faut penser burn-out quand il y a une perte de l'idéal au travail. C'est-à-dire ce sentiment de ne plus s'être épanoui dans le travail, de s'accomplir dans le travail, de retrouver son identité dans le travail. C'est avoir ce sentiment de ne pas exister dans son travail. C'est ça le burn-out. Eerst misschien uitleggen wat burn-out is. Ik denk we moeten een groot onderscheid maken tussen oorzaken binnen het werk en de gevolgen. Oorzaken van burn-out liggen in het werk. Burn-out is in essentie, ik moet veel te veel werk doen, waardoor ik veel te lang, veel te intens over mijn eigen grens gegaan ben. Dus ik heb veel meer gedaan dan ik eigenlijk aan kan en ik heb dat veel te lang volgehouden. Dus de oorzaak ligt duidelijk binnen een overmatige hoeveelheid werkdruk. En het gevolg daarvan is dat u daar dan op reageert met burn-out. Stel je voor dat je fitnessoefeningen doet en je neemt een halter. En je houdt die 20 seconden voor je, legt die even weg en je houdt hem nog 20 seconden vast. Dat gaat wel. Wat als ik je nu vraag om die 40 seconden na elkaar vast te houden? Misschien gaat dat nog. Maar wat met een uur? Wat met 2 uur? Of de hele dag? Klinkt dat gek? Toch is dat wat we mentaal vaak doen. We houden de spanning continu vast en laten het ophopen. En dan ontstaan klachten. Misschien dit toevoegen aan burn-out. Burn-out is een fenomeen dat dus ontstaat door het werk. Ik hoor heel vaak mensen die zeggen, burn-out heeft eigenlijk in essentie te maken met de familiesituatie. Mensen brengen hun problemen van thuis of van hun gezin mee naar hun werk. En in functie daarvan komen ze in het werk sterker onder druk te staan en ontwikkelt burn-out. Dus we weten uit onderzoek dat eigenlijk een beetje het omgekeerd waar is. Dus mensen brengen problemen van het werk mee naar thuis. In veel belangrijker mate dan omgekeerd. Het belangrijkste risico op schade is als problemen te lang aanslepen. Dat is zowel zo bij conflicten, die kunnen escaleren van beginnende spanningen tot grote conflicten tussen 2 personen of zelfs binnen een heel team. Maar het geldt ook voor stressklachten. Beginnende spanningsklachten, beginnende stressklachten kunnen waarschijnlijk nog heel effectief worden aangepakt. Maar als iemand richting burn-out gaat, wordt het veel moeilijker. En dan zal die waarschijnlijk ook een tijdje afwezig zijn van het werk om te kunnen herstellen.
Het psychosociaal risico is nooit alleenstaand op de werkvloer. Er is heel dikwijls een verband met het gezondheidsrisico en ook dikwijls is er een veiligheidsrisico ten gevolge van psychosociale spanningen op de werkvloer. Bijvoorbeeld een werknemer die werkt onder zware medicatie kan zijn alertheid verliezen en daardoor stappen in de veiligheidsprocedure vergeten, waardoor er zich een ongeval voordoet, al dan niet met letsel of dodelijke afloop.